Bismillahirrahmanirrahim. Mijn presentatie gaat over Hazrat Mirza Bashirudin Mahmoud Ahmed Sahib, anhu, de zoon van de beloofde Messias, wassalam, in de tweede khalifa. Hij wordt ook genoemd als Muslim. Hij was geboren op 12 januari 1889 in Qadian. Een ilham, zijn vertaling is: de beloofde Messias, wassalam, zal trouwen en dat hij ooit kinderen zal krijgen. Over zijn familie. De naam van zijn moeder was Sayyida Nusrat Jahan Begum en haar bekende naam was Ahmed. De naam van de vader is Hazrat Mirza Ghulam Ahmed Sahib. En hij had 7 vrouwen. De informatie over hem. Op 14 maart 1914 tot de tweede khalifa van de ahmadiyya gemeenschap werd hij verkozen, toen hij 25 jaar oud was. Hij was 11 jaar oud wanneer hij begon exact te bidden voor God, Allah. Hij startte de Tahrik Jadid, Waqf Jadid en Waqf Zindagi. Tijdens zijn khalifaat legde hij de basis van de Fadl moskee in Londen, eerste moskee die in het buitenland werd gebouwd. Hij startte de dagblad Al-Fadl en hij startte een serie van sessies waarin de Koran werd uitgelegd. Meer extra informatie. Dus ja, meer te weten komen over de Koran. Hij schreef de Tafsir Kabir van de Koran, die wordt verdeeld in 10 boeken met een voorwoord van ongeveer 325 pagina's. Tijdens zijn khalifaat werd de heilige Koran vertaald in heel veel soorten talen. Bijvoorbeeld naar het Engels, Duits, Nederlands, Deens, Swahili, Ugandees, Mendees, Frans, Spaans, Italiaans, Russisch, Portugees, Kikuyu, Kikasa, Indonesische en Esperanto. Hij schreef Tafsir Saghir in de nacht van 7 op 8 november 1965 overleed de tweede khalifa van de beloofde Messias, wassalam. En dan heb ik nog een klein quizje gemaakt. Over wie ging mijn presentatie? 1. Hazrat Mirza Ghulam Ahmed. 2. Hazrat Mirza Bashirudin Mahmoud Ahmed. Of Hazrat Mirza Bashirudin Mahmoud Ahmed Sahib, anhu. De correcte antwoord is de derde, Hazrat Mirza Bashirudin Mahmoud Ahmed Sahib, anhu. Wanneer is hij geboren? Plus het jaartal. 1. 12 februari 1891. 2. 12 januari 1889. 3. 13 maart 1998. En de correcte antwoord is 2. 12 januari 1889 werd hij geboren. Hoe noemde de moeder? We gaan goed opgelet haar bekende naam. 1. Ze noemde ook Ammajan. 2. Ze noemde ook Ammijan. 3. Ze noemde ook Majan. De correcte antwoord is 1. Ze noemde ook Ammajan. Dus haar bekende naam dus. Hoe oud was hij toen hij de tweede khalifa van de ahmadiyya gemeenschap verkozen? Hij was 24 jaar oud, 25 jaar oud of 23 jaar oud. De correcte antwoord is 2. Hij was 25 jaar oud. Wat legde hij tijdens zijn khalifaat? De basis van de moskee in Qadian, de basis van de moskee in België of de basis van de Fadl moskee in Londen? De correcte antwoord is 3. De basis
van de Fadl-moskee in Londen. Wanneer stierf hij? 1. In de nacht van 6 november. 2. In de nacht van 5 november. 3. In de nacht van 7 of 8 november in 1965. De correcte antwoord is in de nacht van 7 of 8 november 1965. Einde. En ik hoop dat jullie het heel leuk vonden.